De stand van de grijdevoegel stabiliseert in gebieden dat grijdevoegelbeheer dienen wordt. Maar bij de reguliere boeren die het hier net om mij doggen, gaat het nog heel iets striem in. Bij dongen of meen wordt te meer rekken houden met nesten en pieken. Een predatie van foksen, stiermudden en roofvogels is overal een probleem. De provincie zet er volop in om daar verbetering in te brengen. Wat het om gaat is dat elsenien die het met die grijsvogel annex is, maar met name de boer, bij steeds stelt wordt om te zorgen dat die pieken oerleven en dat die dus een goed gebied hebben waar zo min mogelijk predatie in zit en als er predatie in zit, dat ze dan ook alle waardoggen om die predatie zo vol als mogelijk voor te nemen. Nevens Kramer is na een periode net ijsziekjen duidelijk dat de skeer daar net bij komt. IJsziekjen had mij al zijn vrijwilligers jeder een positief effect op de vogel staan. In andere provincies werd al heel lang niet meer uitgezocht wordt, gaat het nog minder met de grijsvogel staan als bij ons. Dus in die zin zie ik dat verband ik net zo direct. Alleen ja, de ruchter en de wet zullen er oorstaan en daar hebben we maar te redden. Het doel van de provincie is dat er in 2020 10.000 brieënperen kriezen binnen. Nou, binnen dat er nog maar 2400. Een dreige opjefte. Maar in goede gearwerking met boeren, natuurbeheerders en vrijwilligers hoopt Kramer dat het toch slagert. Meer budget en nieuwe regeljouwing komen er net. We hebben net verlet van nieuwe regels en nieuwe verboden en geboden. Maar met bestaande kennen wij denk ik een extra vlietwaan om zeg maar, de bemoedigende resultaten die we nu al boeken in het agrarische natuurbeheer, om dat verder uit te bouwen, gecombineerd met een actieve predatiebesteding in Friesland.